Even onder de zorgen die dementie mij brengt ontsnappen. Voor de mantelzorger, maar ook zeker voor de persoon die het last had van de ziekte. Daarom is er een mantelzongerskoor zo'n de per week actief in Dokkum. Ik werk zelf al jaren met mensen met dementie en ik ben erachter gekomen door ervaring hoe fijn het is als mensen met dementie muziek beleven. Als ze iets er blij van worden, dat ze er gelukkig van worden. Vooral het samen zingen, dat brengt iets omhoog. Dat doet iets met je hersenen, zeg maar. Er worden andere verbindingen gelegd. Je ervaart een geluksgevoel, een samendeelmoment. En dan vergeet je even alle zorgen en je vergeet alles eventjes. Maar je bent eventjes lekker aan het zingen. Er kwamen zo'n 20 mensen bij januari tijdens de tweede bijeenkomst van de Mantelzongers. Teunis en Jannie Faber vernemen ook een heel soort voordelen van het Tegeres jongen. Ja, dat is hartstikke mooi hoor. Kunnen we maar schitterend hebben. Ik vond het schitterend om te zien. Houdt het in het zwaar in varen, maar ik zou nog wat rust dat je mij ook weer lekker jongen kennen? Jazeker, want wij doen het thuis middags, dan lezen we een dagboekje, we zingen er een lied bij. En dan zongen we together, alle middags zongen wij een lied. Voor dirigent Westra is het helder. In Elspad van het dementieproces kunnen mensen terjochten bij het koor. Soms kunnen ze de woorden niet meer vinden, soms begrijpen ze de wereld niet helemaal meer. Maar als je een liedje zingt van vroeger, dan zijn ze er. En dan gaat het laadje open. Het is een blik, ik noem het een blikopener. Muziek is de blikopener van het brein.